Ik ben wel op nieuwe ideeën gekomen. Ik ben eigenlijk nu al heel erg tevreden omdat ik zoveel leuke gesprekken heb gehad. NWO financiert en stimuleert onderzoek dat wetenschappelijke en maatschappelijke impact heeft. Sterke consortia zijn daarbij onmisbaar. Denk aan samenwerkingen tussen uiteenlopende disciplines, tussen praktijkgericht en fundamenteel onderzoek en met maatschappelijke organisaties of bedrijven. Zulke verbindingen ontstaan niet vanzelf. Daarom organiseert NWO verschillende soorten workshops om consortiumwerking te stimuleren. Deze variëren van laagdrempelige matchmakingbijeenkomsten tot meerdaagse workshops zoals sandpits. Ik ben hier om te kijken of ik met een aantal andere mensen een voorstel kan opzetten. Ik probeer dus te kijken waar de kennis die ik heb en mijn organisatie heeft, waar dat een bijdrage zou kunnen leveren aan de vraagstelling van NWO. Ik ben hier om te kijken met wie meer raakvlak is rondom het thema waar ik in geïnteresseerd ben. Om te kijken hoe we samenwerking kunnen opzetten. Het doel met name denk ik is om mensen te leren kennen hier. Kijken wie interesse heeft in dit thema waar ik voor gekomen ben. Dus ik ben zelf filosoof, maar er zijn ook mensen, net iemand ontmoet die meer uit de computer science en informatica hoek komt. Er zijn ook maatschappelijke partners en er zijn ook industry. Dus ja, ik ben heel erg benieuwd wat er zoal langskomt vandaag. Ja. I think this is a nice way to connect people and then find myself to match into some consortium that I could join. Maybe together we can write a proposal. That's the goal. Het is best wel spannend waar je bij gaat aansluiten en of dat inderdaad verder komt en hoe de dynamiek in zo'n groep is, of je mag aansluiten. Dus dat vind ik, ben ik benieuwd hoe dat proces gaat vandaag. Bij sommige workshops ligt de nadruk op kennismaken en het verkennen van samenwerkingsmogelijkheden, terwijl andere juist gericht zijn op het aanscherpen van onderzoeksvoorstellen. Per call wordt gekeken welk type workshop het beste past, waarna de exacte invulling van de workshop specifiek voor die call op maat wordt gemaakt. Wij vinden het hierbij heel belangrijk om zorgvuldig om te gaan met de tijd, inzet en gevoeligheid rondom kennisdeling van alle partijen. We hebben bijeenkomsten gehad waarbij we met de onderzoekers en de artsen en ook patiënten die al met elkaar samenwerkten, echt na te denken van waar staan we nu en waar gaan we impact maken. En het andere punt was, wie hebben we daar dan nog bij nodig? Wie missen we nog in het consortium? Nieuwe expertises die ik ontmoet heb, waren vooral mensen op het gebied van ethiek en binnen het sociale domein van de geneeskunde. Dan zijn die bijeenkomsten heel fijn om mensen beter te leren kennen en te zien van heb ik een klik en zitten we op dezelfde golflengte. En dan zie je ook dat dat uiteindelijk in de aanvraag resulteert in echt een gedegen idee. Ik heb zeker mensen ontmoet die ik anders niet had ontmoet. En ook ben erachter gekomen dat er al veel meer wordt gedaan dan dat ik dacht. Dus dat is echt superleuk. Er waren leuke interactieve vormen om meer inzicht te krijgen in wie zit er in de groep en wat is hun expertise. Iedereen heeft bordjes gemaakt met wat ze doen, waar ze goed in zijn en wat ze zoeken. Ik heb van alles foto's genomen. Dus ik ga nadenken over welke expertise we nodig hebben of we zouden kunnen gebruiken. En dan iedereen benaderen en kijken of ze verder willen en hopen dat ze bij de volgende workshop er ook bij zijn. Waar ik erg enthousiast over ben is dat we juist in dit consortium niet alleen samenwerken met wetenschappers, maar dat we ook samenwerken met andere partijen, dus kunstenaars bijvoorbeeld en hogescholen. En op allerlei manieren, allerlei verschillende groepen bij elkaar proberen te betrekken. Waarom ik het belangrijk vind dat ook beleidsmakers komen en bijvoorbeeld ook mensen van EMA en bedrijven is ook om juist goed op de hoogte te zijn van waar we nu staan in het onderzoeksveld en wat wel en niet mogelijk is. Omdat zij heel andere expertise inbrengen en we het juist samen moeten doen. Zij kunnen veel beter inschatten van hoe ga je een product echt zo ontwikkelen zodat het bij een patiënt komt. Hoe groot je ook bent als bedrijf, je weet altijd de rest van de wereld is altijd groter. En je moet dus ook niet alles zelf willen. En dat kan zijn op AI, dat kan zijn op robotics, dat kan zijn op plantenveredeling, op biotechnologie, op genome editing. En ja, dat is een heel breed veld. En daar moet je gewoon in kiezen van oké, sommige dingen zijn zo belangrijk, die ga je zelf doen. Maar andere dingen willen we heel graag mee samenwerken. We hebben gezegd van nou, wij schrijven een call uit waarbij een van de eisen is dat twee partijen uit verschillende disciplines, dus een groene universiteit en een technische universiteit, samen met een proposal komen. En wat wij ervaren hebben is dat je dan onderzoekers toch uit hun comfortzone trekt
Want je dwingt ze eigenlijk om samen met iemand anders iets te formuleren. En de ervaring is nu dat dat toch lastiger is gebleken dan we dachten. Want uit een call waar ruimte was voor 5, 6 projecten, kwam eigenlijk maar 1 project wat aan de voorwaarden voldeed. Maar dat project is wel het meest succesvolle project dat we ooit gedaan hebben. Dat heeft ons wel geleerd dat als je onderzoekers uit verschillende disciplines samenbrengt, dat er juist heel grote meerwaarde kan geven. Ik vond het een beetje spannend om hierheen te gaan. Ik ben best wel jong, dus ik dacht, ik weet niet zo goed wat ik kan verwachten. Ik weet niet zo goed wat voor input ik heb te leveren, maar ik vind dat er een hele gelijkwaardige sfeer is en dat er veel leuke gesprekken ontstaan. Nou, wat ik soms moeilijk vind is dat ik, als ik daar naartoe ga, zelf best vaak al een heel goed idee heb wat ik zelf wil. En dan moet je toch openstellen voor andere inzichten die misschien ook echt heel erg nuttig zijn. Dus dat is wel voor mezelf dan persoonlijk een drempel, ja, dat ik een deur moet openzetten en echt mensen moet toelaten van ja, dit is misschien, kun je het ook vanuit een ander perspectief gaan bekijken. Ja, wat het me heeft gebracht naar die bijeenkomsten toe gaan. Ik heb verschillende ervaringen. Dus eentje is succesvol afgesloten, eentje ook niet. We zijn mooi op interview gekomen, maar we waren tweede, dus helaas. Maar wat het me heeft gebracht is de dynamiek te zien van overleg met andere expertises, dus andere disciplines. En dat je altijd mensen ontmoet met wie je een klik hebt. Dus dat kun je altijd weer meenemen naar een volgende aanvraagronde. Dus dat brengt het absoluut. Wat geholpen heeft om weer focus aan te brengen is wel echt om het impact in het vizier te houden. Dus wat zijn uiteindelijk nou de deliverables? Wat willen we bereiken over 6 jaar? Waar willen we impact maken? Ik zou bedrijven zeker adviseren om naar een MBO-bijeenkomst te gaan. Want dat is precies de plek waar je eigenlijk kennis maakt, niet alleen met andere bedrijven die wellicht soortgelijke interesses hebben, maar ook de verschillende disciplines uit de kennisinstellingen die daar wellicht een oplossing voor hebben. En die discussies leveren altijd wat op, ook al verwacht je dat eigenlijk niet van tevoren, maar je gaat altijd blij terug. Ik denk als je een call ziet, of bijvoorbeeld binnen de Nederlandse wetenschapagenda een bepaalde programma en je denkt van ja, mijn onderzoek past hierin, dan is het zeker de moeite waard. En heeft voor mij ook echt meerwaarde, want je komt wel echt andere disciplines tegen. Ik raad vooral mensen aan om mee te doen, juist omdat je nieuwe mensen ontmoet. En er met een open blik naartoe gaan, zodat je echt nieuwe verbindingen kunt maken op vlakken die je eigenlijk zelf in eerste instantie helemaal niet verwacht had. Meer weten over de workshops? Kijk op nwo.nl.